De Tour van Hegebuintum krijgt aan de boetenkant Heipjeln om vat te komen dat hij hield iets verder voortzakkert. Maar deze ingreep maakte de monumentale Tour en de kerken redden worden. Dat is vanmorgen bekendmaken op een persconferentie van de gemeente Verwetterdeel en de eigenaar, Stichting Oude Frieske Tjerken. De hele operatie kostte 2,5 ton. In Veenwouden is een werkgroep opgericht die hem inzetten wil voor het behoud van verzendings van senioren in het dorp. In het spoor van het faillissement van ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum ben ik het al van zorgcentra op de flessen gaan. Rond 1200 medewerkers in de ouderijnszorg van de failliete Passana zorggroep werken op dit stuit zonder leen terug. Koningin de Maxima heeft vanmorgen op het Noordwind College in Ljouwert een verrassingsbezoek gebracht aan het S-team. Dat team begeleidt het jongeren die het dreigen te ontsporen en helpt ze met het halen van een diploma. Het S-team bestuurt toch het Oranje Fonds en daar binnen Maxima en koning Willem-Alexander het beschermpeer van. Het bedrijf PostNL zal op 1 dag 1 miljoen pakketten bezwaardigen in Nederland. In Friesland gaat het om goed 24.000 pakketten. De mei is het de drukste dag van het jaar bij het distributiecentrum van PostNL in Ljouwert. Heel Nederland viert dit weekend Sinterklaas. De internetwinkels doen het heel goed en daar profiteert het bedrijf als PostNL van. Joen en vannacht opklaring, het wordt zo'n 2 graden onder nul. Morgen wat meer zinnen, het wordt dan 3 graden. De eerste wind is zwak ontmatig.